ben gaan slapen. En ik word om 4 uur weer wakker. En ja, alles vol rook. En die hond te blaffen en te springen. En ja, er stond het heel licht te laaien. Dus die hond die heeft ons gered. Dat is heel simpel. Na de eerste melding skaalde de brandwacht het vuur op naar grote brand. Dat betekent dat meerdere korpsen erop aankwamen om te blussen. Omdat er toch woningen in de omgeving zitten en die willen we behouden. En om genoeg bluscapaciteit te hebben, schalen we dan op naar grote brand. Het pand is in ieder geval aan de bovenzijde gewoon zo goed als verloren. Het hele dak is weggebrand en wanden en muren staan nog wel. Maar ja, we moeten straks kijken hoe groot de schade daadwerkelijk is. Ja, want wie er te redden? Nee, een brand ontwikkelt zich dan zo snel. En ja, we doen ons uiterste best. Alleen tegen dit vuur kun je gewoon bijna niets doen. Het is onwerkelijk. Ja, dankjewel. Komt een bakje koffie aan? Ik zou niet weten wat ik je zeggen moet. Onwerkelijk. Ik ben net klaar. U was druk aan het verbouwen? Ik heb 8 maanden lang het opgeknapt. Het is net klaar. Nou is het weg. Tjen zo'n uren van de morgen wie de brand onder controle. Doe wie er van de herberg haast niet meer roer. Jezus, kijk nou, mooi, nou brandt het weer binnen. Och, man. Nou ja, de beneden staat nog, maar ja, dat zijn muren, hè? Ja, ik weet het niet. Ik moet het afwachten. Ik ben er bang voor dat het weg is, maar ik hoop dat het herbouwd wordt. Ik heb hier ziel en zaligheid ingelegd. Hoe de oorzaak van de brand kan de brandwacht op dit stuit nog niet zeggen.